Goedemorgen iedereen, van harte welkom bij het formageconcept voor Robert Royer. Zoals u, degenen die al even een blik hebben geworpen op het programma, hebben we ook een voorprogramma. En dat heeft van doen met het feit dat de gouverneur pas om 11:15 hier kon zijn. En dan kunt u natuurlijk netjes wachten totdat ze er is, maar we dachten het is nog veel leuker om iets te laten zien van Robbie, zoals wij hem in de familie noemen, in zijn jonge jaren. En bij wie moet je daarvoor zijn? Bij Henry van de Kwast. Dus ik geef zo het woord aan Henry, die dat verder zal toelichten. Even een puntje van, of 2 puntjes van orde. 1, graag zal ik u op het eind van het concert teken geven dat u uw mobieltje weer aan kunt doen. En het tweede punt is, als de gouverneur binnenkomt, conform protocol graag even gaan staan. Ja. Sorry. Bom dia. Não estava fazendo muita parte de apresentação hoje, e eu estava com a notícia que eu não estava dando nada de tocar, não estava sendo visto de tocar rádio. Well, o que estava fazendo hoje, eu estava tocar vídeo para
nogmaals even hartelijk welkom bij dit hommageconcert van Robert Rooyer. Het wordt een topconcert, maar nog nooit in deze uitvoering zo uitgevoerd met de compositie van Robert. Maar we hebben ook 5 toppianisten van Curaçao. En de senior, de Eminence Gries, dus Wim Stasjes Muller, tot de allerjongste, dat zijn Rutschel Cameron. We hebben net even gecheckt wie nou jonger is, Rutschel of Randall. En Randall moest met enig, ja, niet zo leuk, maar Rutschel is toch de jongste. En 5 toppianisten en in een heel gevarieerd programma. Dus gevarieerd in die zin dus dat verschillende van de componisten of verschillende van de pianisten de stukken zullen spelen, soms die ook aan hem zijn opgedragen. Ik ben toen net vergeten om mijzelf even voor te stellen. Ik ben Joop Halman vanuit dus de Music Foundation hebben wij het initiatief genomen om dus alle composities van Robert Rooyer vast te laten leggen, te digitaliseren. En naar aanleiding daarvan vindt dit concert plaats. Dus dat is een vreselijke afsluiting van het digitaliseringsproject. We doen dit samen met de voorzitter van de Madoele Muziekstichting. Die heeft Henny van der Pas net al gehoord. En vanwege af en toe zullen we wat gaan toelichten. Het is beter met muziek om meteen maar met muziek te beginnen. En degene die mag aftrappen, dat is Johnny Vermoer. En hij trapt af met de dansa die aan hem is opgedragen door Robert Rooyer. En dat heeft een mooie titel, Our Song.
Ik heb hem net niet geïntroduceerd, maar dat kwam eigenlijk vanuit de natuurlijkheid die iedereen kent hem. Hij is heel bekend als notaris, maar misschien nog zelfs bekender als muzikus, als componist, met zijn koren ook, als begeleider van koren, als wat orkest, ook de pianopartij. Hij heeft in Mexico gespeeld, hij heeft ook in Nederland gespeeld, hij heeft in Polen gespeeld en natuurlijk de ABC-einders. Ja, nogmaals dank. Alle pianisten treden vandaag op als vrienden voor Robert Roy, dat is ook zeer te waarderen. Onze tweede pianist, die kent u mogelijk minder, want hij woont in Enschede. Maar hij is hier geboren, hij is hier opgegroeid. Heb ik nog vergeten? Zo, ik had beter wat het papiertje moeten krijgen. Ja, maar ook Wim is hier geboren. Is hier opgegroeid. Hij heeft les gehad bij Gabolo Pan als kind. Dus de opposities die in het voorprogramma hoorden waren van Gabolo Pan. En later is hij naar het wereldberoemde Jury School of Music in New York gegaan, waar hij dus is opgeleid in muziek en in piano. Hij heeft ook een tijd gedoseerd aan Ohio State University in Ohio. Is later naar Curaçao teruggekeerd, niet in een muziekfunctie, dus als bergijsdienst, later ook in Nederland en toen later in Brussel. Maar ik denk dat toen hij weer gepensioneerd was, dat toen het muziekberoep weer helemaal tot zo'n volle wasstand kwam. Want nu zelfs op 85-jarige leeftijd kun je zien dat de meester nog in volle sterkte is. Ik kwam bij hem langs een aantal maanden terug met het verzoek van zou jij de stuk dat Robert aan jou heeft opgedragen en aan jouw echtgenoten willen spelen. En toen zei hij meteen spontaan, ja, dat doe ik. Maar ik doe nog iets extra's. Ze zat er twee op. En toen zei hij, ik speel ook iets wat ik aan Robbie heb opgedragen. Nou, dat is hartstikke leuk. En ik kwam er voor een week hier bij het AWD tegen en die zei, ja, ik ben er wel aan het zoeken, want ik kan de partituur niet meer vinden. Maar ik heb hem gisteren gedaan en die zei, ja, hij is terecht. Dus we gaan twee stukken horen. Een stuk opgedragen door Robert aan Wim, maar ook eentje van Wim.
Deze heb ik inderdaad moeten zoeken. Maar je hebt hem al van mij gekregen. Ja. Ja. Maar dat heet dus Wals op het Robert.
dus toch Rutger Cameron. Ja, Rutger woont in Enschede, waar ik zelf ook woon. Dus we zien elkaar zo af en toe. En een maand terug, toen had hij heel het marktplein van Enschede, kreeg hij aan het salsa dansen. Hij heeft vele kwaliteiten. Hij heeft civiele milieutechniek gestudeerd. Daarnaast heeft hij zich ook veel in sport is hij bezig geweest. Hij heeft nog steeds een record, een Italiaans record blinderslag. Maar goed, Romeo omschrijft hem vaak als een acrobaat. Dus je kunt op YouTube zien wat voor capriolen hij allemaal in de lucht kan uithalen. Want hij heeft ook workshops dat hij dus studentengroepen en scholieren dus traint in muziekprogramma's, dansen en dergelijke. Maar hij is ook pianist. En hij is een oud leerling van Robert Royer. En hij is speciaal dus voor dit concert overgekomen uit Enschede. Maar hij wou zelf nog wat zeggen, vertelde hij mij, dus ik geef hem nu graag het woord. Nou, zal ik het hier even doen? Oké. Nou, dames en heren, ik ben dus Rutger Cameron. Zoals gezegd, oud-leerling van Robert Royer. Het is voor mij een waar genoeg en een eer om hier te zijn bij deze bijzondere gebeurtenis. Want Robert Royer is niet alleen mijn pianoleraar, maar het is ook een soort vaderfiguur voor mij. En ik beschouw hem ook als mijn beste vriend. Dus ik wil even kort vertellen hoe ik in contact ben gekomen met Robert Royer en vervolgens ga ik over tot het spelen van een aantal stukken van hem. Nou, ik ben van kleins af aan al geïnteresseerd in muziek en met name de klassieke Curaçaose muziek. En net zoals de meeste Curaçaoenaars kom je in contact met de walsen, dansa's, mazurka's, op de radio, tv, muzieklessen. En we hadden thuis een plaat opgenomen door Robert Royer met de werken van Jacobo Pan. En ik vond het prachtig mooi en ik draaide die plaat helemaal grijs. En mijn moeder vertelde mij over de verschillende componisten die Curaçao rijk is. En met name over familie Pan. Met als fundamentlegger Jan Gerard Pan, dat ze hele mooie muziek hebben gemaakt. En zij vertelde mij ook dat Robert Royer afstammeling is van familie Pan. Dus ik vond het een mooi verhaal. Zo ben ik dus opgegroeid totdat ik op een dag op Hato stond om met een schoolreisje naar de Dominicaanse Republiek te gaan. En ik stond even te kletsen met mijn moeder en zij onderbrak mij en ze zei van, hey Rutger, daar is Robert Royer. Dat is de man die speelt op de plaat die hij zoveel draait thuis. Ik vond het heel bijzonder en ik was ook blij om te zien dat hij in de rij stond om in te checken. Dus ik dacht, ik probeer tijdens die reis contact te zoeken en even in gesprek te gaan met Robert Royer. Nou, zo is dat gegaan bij een van die activiteiten waarbij we op de boot naar een bijbehorend eilandje moesten. Zag ik mijn kans schoon en ging direct naast Robert Royer zitten. En zodoende, dat was ons eerste gesprek, een mooi gesprek over van alles. En nou, zodoende, op een gegeven moment bood hij mij aan om lessen bij hem te volgen. Zo heb ik dus lessen bij Robert gevolgd, hele waardevolle lessen die mij in alle opzichten op een hoger niveau hebben gebracht. En Robert heeft mij al die lessen, maar ook muziek en cd's en literatuur, alles gegeven en tot de dag van vandaag 0 gulden in rekening gebracht. Dus dat zegt wel iets over Robert Royer. Een hoogtepunt bij die lessen, dat was de derde of vierde les. Ik kwam aan en Robert Royer zei van, hey, je moet eens even luisteren wat ik voor jou gemaakt heb. En toen speelde hij de wals Mar y Cielo. Dat ga ik straks ook als eerste spelen. En de titel heeft dus betrekking op ons eerste gesprek. En ik hoorde een wals zoals ik die nooit eerder had gehoord. Een mooie melodie met mooie akkoorden, de zogenaamde dissonanten. En natuurlijk de chromatiek die zo kenmerkend is voor Robert Royer. Dus ik was helemaal blij. Ik moet zeggen, ik heb van heel veel mensen mooie opmerkingen gehad over deze wals. In binnen- en buitenland. Als voorbeeld Michael Markov, dat is een internationale Russische concertpianist. Die hoorde deze wals en die kwam naar me toe en die vroeg van, ja, wie heeft deze wals gemaakt? Het zit zo perfect in elkaar en het is zo complex en ik
krijgt het niet zomaar voor elkaar in de vingers. Dus dat zijn toch lovende woorden. Dat maakt mij trots ook. Het is een bevestiging dat de werken natuurlijk mooi zijn. Zo ook de dansas. Ik ga straks As You Like It spelen. De dansas waar Robert Roy ook even kort iets over zeggen, zijn ook heel interessant omdat niet alleen de mooie akkoorden en de chromatiek, maar ook vooral als Robert ze zelf speelt, komen ze het beste tot hun recht. Want hij gebruikt vooral in het derde deel een soort, het is ambivalent zoals dat heet. Je kan het ritme op meerdere manieren opvatten. Polyritmiek past die toe en dat brengt toch een hele mooie sfeer met zich mee, bijna sensueel. Dus het is eigenlijk een uitdaging om het goed te spelen. En als laatste speel ik Paso Real. Ik heb een tijdje terug een poging gedaan om Paso Real voor 1 piano te maken, omdat ik het zo mooi vind als je het op een cd hoort, samen destijds met Harold Martina opgenomen. Dan hoor je als het ware 2 acrobaten op het klavier, wat mooie loopjes, moeilijke passages. En ik wil er ook zelf van kunnen genieten, omdat je niet dus altijd 2 piano's hebt. Dus vandaar dat ik het heb geprobeerd met goedkeuring van Robert natuurlijk, hebben we het gedaan. Dat was dus zeker niet om het aan te passen, want ik denk dat niemand de composities van Robert Roy kan aanpassen. Dat is dus puur om het zelf te kunnen spelen. Er is veel te vertellen over Robert Roy, we kennen hem allemaal. Het is een hele aardige man, een intelligente man, dat weet iedereen. Een bescheiden man, dat siert hem. Maar bovenal een goed mens, dat wou ik toch even zeggen. Dus nogmaals bedankt voor alles en ik speel nu even Mar y Cielo. Ja?
examenstukje van 2 jaar en de komende. En gearrangeerd voor de pianist. Ja, dames en heren. Er is een klein programma, in het programma. De volgorde namelijk. Hij zal eerst de consortium van Abba spelen en later dingetjes. Ja, ook nog een kleine introductie hier op Curaçao. Ja, heel bekend als pianist, ook als jazzpianist. Maar ook op de manier waarop hij de Amerikaanse muziek weet te integreren in zijn eigen composities en uitvoeringen, maar ook zoals hij dus de muziek van zijn grootvader weer bekend heeft gemaakt. Ja, Curaçao, maar ook in het buitenland. En hij kan kleden de enige componist zijn ter wereld die een Amerikaanse opera heeft geschreven. En de schrijver zit ook in ons midden van de tekst en taalwijze. Wacht even. Zou even zeggen nog dat Canciones y Palabras opgedragen is Rosalind de Polo. Volgens mij zit het samen. Ja, dat is zo. Dus ook en het stuk toilet dat gearrangeerd is, dat was overgedragen aan de oudste dochter van Robert. En die zit hier op de eerste rij naast Ellen Jos. Ik neem deze vleugel, dat zielige ding staat zo onbespeeld. Pika.
componist, voor zover ik weet hier op Curaçao, die voor 2 piano's heeft geschreven. En hij vertelde mij dat de aanleiding daarvan kwam. Er was een verzoek van de Antilliaanse overheid. Er was een festiviteit in Venezuela. En toen werd ook Curaçao uitgenodigd om die vertegenwoordigd te zijn. En Robert heeft met Harold en Tina talrijke keren samen opgetreden in uitvoeringen voor 2 piano's. Het was nog in de tijd van Centro Pro Arte. En toen zeiden ze tegen elkaar, ja, we kunnen eigenlijk één Mozart en Bach gaan spelen, want ja, we komen namens de Antillen. Dus we moeten zelf wat gaan maken. En toen zei Robert, ik zou je wat walsen opsturen, die heb ik geschreven. En kijk even of dat is, en als dat is, dan werk ik dat uit voor 2 piano's. Nou, dat ging toen een sterke correspondentie, want ja, Harold die was concertpianist die over de hele wereld concerteerde, maar hij gaf ook les in Colombia. Dus dan, en in die tijd was er geen internet, dus dan moet je toch op een andere manier met elkaar communiceren, of met de telefoon, maar ja, Harold was natuurlijk hier af en toe. Nou, dan leek allemaal te gaan lukken, en toen kreeg Robbie een ongeluk met de auto, en ja, toen waren zijn handen in de tijd niet zodanig dat die moeilijke dingen die jullie vandaag hebben gehoord kon spelen. Toen is dat uitgesteld, maar toen later is het wel uitgevoerd, verschillende keren. En het is ook op CD opgenomen, dankzij de man die hier links naast mij staat, Henny van der Kwast, die een enorm aantal CD's heeft laten opnemen van Curaçaose componisten. En daarmee is het ook mogelijk dat we over 20, 30, 40 jaar nog kunnen horen hoe zat die Curaçaose muziek ook alweer in elkaar en hoe waren de interpretaties uit die tijd. Met de tijd zal dat ook vaak veranderen. Maar dan kun je toch horen hoe een Wim Smuller, een Robert Gooijer, een Harold Martina dat soort stukken spelen. We dachten het is leuk om ook de pianist zelf dat te laten horen. Ik durfde hem niet te vragen om nu te gaan spelen, maar hij heeft alles. Dus hij heeft ook een video waarop Harold samen met Robert speelt. En ik geef jou weer het woord. Знає поваки відео, дороге гості. Robbie was aqui andere invalshoek, algo de família, família Bossaturi, que não, Big Smiles, we sempre concentramos mês, e se seguro se família, minha mama também, parte da família, e a outra vez, op je show, de muziek, una beleza, una beleza, que ainda é claro, ainda claro, e aqui começa a vista com a IPAC durante a rotina sobre a mira, um vídeo que na 1988 nós grava na casa do governador Römer, onde está hastige, 2 dias largo, e também a Jacqueline está aqui, Jacqueline aponta para nós incrivelmente, René também. As mulheres estão de óbvio boroto, ela René fez sonho com música de piano, está me saindo sobre pijama, pero anyway. Estava da marcha para mesmo, nós passa marcha, bolo, hasta diante, da direita, nós agora outro paipini de Mahaibek, Santa Bárbara, onde nós agora na Palácio do Governador, sobre o Palácio na Funda, está a bordo reconstruir, ou trabalhar de novo, e não nós decidimos, nós estava aí, grava e mais não para os pianos. Exceto agora do Governador Ibuli Capriles, estava coisa que passa na televisão vários dias, vídeo, tem 6 pilas, 6 chamadas na cultura, a explicar em depth, na inglês, mas corre 2 que não, para você mirar que não, e 2 que é mais importante que o vídeo, e através, sim, é colaboração de Jacqueline, de Frank Dablar, de Ibuli Capriles, claro, de Robbie com Harold, o vídeo aqui nunca falou para trás. Então, kami podem parar com o assunto, então está aí a vida de mim. Mas dois lugares especificamente vals em concerto, apresentamos funcionam com atenção. Aunque não bailável,
Nosotros tenemos una infección inmediata para el arriba. Normalmente, igual se puede acompañar durante cuarta, guitarra con trabajo, eventualmente con vira cerca. Tradicionalmente, el piano tiene un stem principal, pero sabe que porta otro instrumento también, por ejemplo, flauta, viol o clarinete. Usualmente vez, el pianista imita el ritmo de cuarta o viola. Tem combinação de dois pianos também na clave, de dois pianos não acompanhar o piano que tem melodia principal. Aqui chegamos é de dois pianos, o Amita toca, acompanhar o piano principal, o Harold toca. Mas uma vez, tanto de Harold como de Amita é capaz de fazer a mesma figura rítmica, com quarta ou com violino. Además, todos os pianos têm bajo sumamente fuerte, de maneira que o tipo típico de básico solta queda mantido. Estos dos pianos, sin embargo, no tienen una función únicamente rítmica, es decir, no puede comparar solamente con un violín o cuarto. Además de marcar ritmo, estos dos pianos tienen su misma melodía. Es aquí mester armonizar con melodía del primer piano. Timbiar, nada frente a otro, enredar, dialogar, para finalmente volver a la ley. Pero sempre não mester harmonizar. Tem viaja, nossa passa melodia de para outro. Essa aqui está se ver mais divertido. Vamos demonstrar essa aqui do piano. Essa aqui está aí, duas partes do Vals Caballero. Aqui a minha melodia principal e a outra acompanhante. E tem que dar bonita na única. Exato. Aqui a outra tunende, você queda bonita, a minha acompanhante por aqui não. Aqui a outra o meu. Bueno, vamos a escuchar. Exacto. Mientras tanto, y simultáneamente, a menudo con lo siguiente. A todo lado se termina.
cierto momento crucial siempre de dos pianos va a vez para como si fuera de una demanda amistosamente. Hay un momento ahí, a mí te dirá puro acompañamiento, doce sirviente y melodía principal. Un vals tiene generalmente 2 o 3 partes. Cada parte consiste de 8 frases musicales. Después de 4 frases, es decir, net na mitad de una parte, también un sorto de punto de sosiego. E na é de 2 pianos, mas que samsa no mesmo nível que o piano principal. Después de 8 frases musicales, es decir, de una parte, está sucediendo más cosas, sino el efecto de vida inquietante. Punto de sosiego. Esta de 2 y final de un par. Complejidad a la fin mester conduce a serenidad. De 2 pianos mester forman unidad firme, autónomo pero no independiente.
piano te busca variación armónica, es decir, continuo cambio de acorde. Ook visa cultuur compositor americano de anos 20 e 30 para ir na fama, era Jerome Kern, Irving Berlin, George Gershwin, Paul Porter. Es decir, el compositor que así llamado evergreens, que tiene que tocar diariamente, está caracterizado por una enorme riqueza armónica. Esse aí estimular o tocador de jazz para improvisar em certo tema. Não é ritmo, nem tampouco é melodia na primeira instante, mas estrutura de acorde. E vals está nos bailes mais amplo variação harmônica. Tumba, por exemplo, tem pique distinção de acorde. A maioria de tumba no carnaval consiste de dois acordes só, tônica e dominante. De maneira, a maioria que se potabiliza, primeira e segunda. Pues esse aí não está para os vals. Vals, em cambio, sim está acorde. Vals, tem uma melodia bonita, cantável. Vamos ter por fluiten of cantate. Vamos ter por humming, of het stuurauto bij de bouw. De estructura harmónica, es decir, de acorde, es de ritmo. Esse é o elemento essencial de vals. Esse é o nome gana de três ou da bandeira. Edgar Palma escreve nossa maneira de tocar vals, o mais ampla variação possível, é o ponto mais típico de vals e show. Variação melódica, variação rítmica, pero trabalhar arriba uma sequência de acordes sempre me está quedando intrigante. O ponto único de composição com dois pianos que possível tocar é parte de dois pianos a parte, porque tem casi inteiro um vals novo. Esse aqui é um elemento mais de variação melódica. Um bom exemplo de seita é o vals chamado Minha Amigo Lamento. Se nós vemos aqui na de duas partes, parte na quarta, vou tocar a primeira parte, o som, depois eu toco de duas partes, depois Carolina introduceren. Zij. Zie, wat wil je doen? Ja, oké. Carolina Nicolaas, opgeleid aan het conservatorium in Enschede. En ze vertelde mij dat ze al 20 jaar niet meer in het openbaar is opgetreden. Maar dat gaat nu vandaag toch weer gebeuren. Ja. Dank je Joop, goedemorgen. Dat klopt, 21 jaar geleden heb ik hier voor het laatst opgetreden en ik had het best wel goed gevonden als het nog 40 jaar zo was gebleven. Gewoon
thuis lekker achter het gordijn in een t-shirt of zo muziek. Maar ik ben gevraagd door Joop om hier aan mee te doen. En voordat ik automatisch nee zei, hoorde ik al 3 andere stemmen in mijn hoofd die zeiden van je moet. Je kunt volgens mij de persoon en zijn muziek niet van elkaar scheiden. Zoals iemand zijn karakter is, dat reflecteert in zijn muziek en andersom. En dat is de reden dat ik dus hier vandaag met trillende maag, als dat dus wat mogelijk is, wil spelen. Mijn eerste herinnering aan Dr. Royer, zoals we hem noemen, was als kleuter. Hij kwam bij zijn ouderlijk huis praktijk houden, bij ons in de buurt. En mijn moeder was vaak ziek en als kind was ik vaak ziek. Dan gingen we daarheen. En wat mij altijd is bijgebleven is hoe zelfs, al was ik een klein kind, hoe serieus hij mij nam. De vragen stelde en zo, dat ik eigenlijk dacht van, god, deze meneer die behandelt me als een mens. Ik was een klein kind. Mijn moeder prees hem ook altijd de hemel in en ik denk talrijke patiënten. En dus op het moment dat ik het verzoek kreeg was dus dat mijn overleden moeder hoorde zeggen van bye. En mijn echtgenoot die langdurig ziek is en die eigenlijk in de jaren dat er onder behandeling stond van de dokter Royer, zoals ze nog steeds noemt, zijn beste jaren heeft gehad vanwege de nooit ophouden van hem als persoon en doorzetten en nieuwe oplossingen proberen te vinden, nieuwe therapieën, nieuwe dit. Dus heel erg gedreven persoon met een heel brede belangstelling en heel veel aandacht voor de mens. En dit is dan mijn manier om dan de menselijk aspect daar dank u wel voor te zeggen. Daarnaast heb ik natuurlijk ook een enorme bewondering voor de composities als muziek. Ik kan u vertellen, ze zijn verschrikkelijk moeilijk om te spelen. Het is volgens mij en volgens mijn collega-pianisten veel makkelijker om een stuk voor 2 piano's van Beethoven of zo te spelen dan dit. Kijk, de componist knikt, dus ja. Want gewoon vanwege de structuur en hoe ingewikkeld het is om te onthouden enzovoort. Maar ze zijn wel prachtig. Dus, en dan dus vanwege het belang ook van de doorgaande lijn, van de traditie, van de Curaçaose walsen enzovoort, een nieuwe weg inslaan. Ik denk dat we toch heel veel pionierswerk hebben gehoord hier vandaag. En ik denk dat wellicht ook Rendel en anderen geïnspireerd zijn, mede daardoor om een bepaalde weg te gaan. Dus, dank u wel. En dan ga ik heel zenuwachtig zitten. Thank you.
dat de volgende rivale aan die kant opgedragen is aan de heer Frank Davila. En die hiervoor? Aan de heer Karel zelf, uiteraard. Hij heeft wel de controles gedaan. Want hij is dus ik wou zeker weten dat het geen fout in zit. En hij moet zeker dat ze doen. En ook aan de mensen er zit ook een cd in, dus je hoeft niet alles zelf te doen. Er is nog een kleine verrassing. En de verrassing is dat de zoon van Robert Martel samen met Bruin. Kan ik hem vragen om wat voor een voor? We moeten hem even overstaan.
Oké, ja, doe maar. Jij bent het gekregen? Ja. Meer rood is erbij. Samen? Meer rood. Ja,
Sua Excelência, Sua Excelência Governador, Senhora George Wald, Senhor George, Senhora Ministro Deck, alto funcionário, querido amigo e família, ato importantíssimo, e esplêndido grupo de músicos que acaba de tocar conosco. Me quero agradecer a vosso tour por vossa presença. E hecho que você estava disposto para acompanhar-me durante a celebração Jave, para significar hope para mim. A maneira como eu comecei a componer, em anos 80 do século passado, estava mais bem tentativo e sem hope seriedade. Em 1983, Harold Martina Kumi ha dado algum recital para 2 pianos na Corsol e Aruba. Estava em 1983. Ano de bicentenário de nascimento de Simão Bolívar, governo venezuelano de Tempey, manda pedir governo de Corsol para mandar uma delegação para apresentar um evento cultural na Caracas. O governo decidiu de mandar Harold Martina Kumi. Naquele momento, nós todos estávamos a opinar que nós não podíamos representar Corsol um programa que estava a consistir em sua totalidade de peça de compositor europeu. Nós pensa que o estava desejável a minha pessoa, aunque estava para a primeira vez de minha vida, arreglar 2 vals solenho para 2 pianos para nós por hincanan de nosso programa na Caracas. Pero lastimamente, por motivo de um acidente de tráfico, o recital na Caracas não tomou lugar. Pero toch Harold Martina a encorajado-me para me seguir escrever para 2 pianos. Nossa queda, o prometo, me lo curva escrever 2 vals para 1 piano e, em caso que não cai na Harold Susmak, me lo passa para 2 pianos. Tudo coisa vai segundo plano. Harold a aprovar todos esses 2 vals, minha começa a traduzir e arreglo para 2 pianos. Me dava vários e excelentes conselheiros. Na primeiro lugar, me quero mencionar é um que nota na vida mais. Meu abuelo, Jacobo Palom, aunque está igual os caballeros, que nós acabamos de ver vídeo, só ela conhece. Também Edgar Palom e Niels Palom. Niels estava de Albert Palom, como Rion. Depois sigue a geração atual. Harold Martina e Wim Stasis Muller estava da zona principal. Wim Stasis Muller estava da Biba na Bélgica, de tempo aí. Portanto, Wim mesmo não te acorda, pero ele estava da primeiro músico que vai tocar uma peça de mim na concerto público. Esse estava da igual 2 tempo, na sua versão original, para um piano. E eu aos cavalheiros não estava aquele vídeo agora, da Wim não tem nome. Ela vinha se vestir, na Bélgica, ela vinha se vestir na casa, terwijl ele está trap e ela chama eu cava, nós tinha uma ventana de sala que está abrir, ela grita para dentro, "Llame cavalheiro." Sobre isso, nem me recordo, era Rosenkavalier de Richard Strauss. E álbum Jave está consistido de vals para 2 pianos e dança para 1 piano. Vals e dança para representar 2 formas de pensar e sentir que está diametralmente distinto. Dança está introverte e vals está extraverte. Segura-se um limite. For de um aspecto prático, a dança não está mais lié para organizar. Mas sobre um piano e um pianista está suficiente. Em cambio, o vals não está pedindo 2 pianistas com 2 pianos, está requerir, además, na final de contas, um nível hope alto de virtuosidade cerca de ambos pianistas. É bom para enfatizar que a música que é de 2 pianos está toca não está mais simples ou menos virtuoso que é um dia primeiro piano. Não está assim que o primeiro piano está carga de melodia, mientras que o de 2 pianos tem unicamente para adornar e dar ritmo. Em composição para 2 pianos, cada pianista está inteiro um piano pessoa.
aceita abrir a possibilidade para cada pianista, simultaneamente com o outro pianista, que toca um waltz diferente, sem clash com um de outro. Cada piano tem a certo ponto tem sua mesma melodia. O trabalho do compositor para largar a melodia na aqui, harmonizar, largar na lora de outro e intercambiar tema. Estou chegando no final do meu discurso. Por de princípio, estava em uma pessoa que estava de suma importância para realizar o projeto de dois pianos. Esse estava o Sr. Henry van der Kwast. Para um compositor está altamente essencial para ter segurança que na final do caminho, depois de todo esforço, sua obra não tem que ser executada, tocar. Henry a percorrer para esse suceder de melhor forma possível. Ela larga grava a peça na um dos melhores recording studio do mundo, na Gent. E ora estava de mestre de de dois concertos grandes, que estava a quadrar perfeitamente com esse de Gent, e lá em Antwerpen. De piano não estava tendo sonido brilhante, mientras que o outro estava a zona muito mais suave. Bonita combinação. O hobby amor me chama meu primo e prima Nandangi para uma generosa contribuição para alcançar a publicação Jave. O primo que mais a destacar é um Guahala e Garoshi, sem dúvida de Job Halman. Sem o projeto aqui não podrá lograr. Para eu também danke especial. Só não te aqui me queda, mas já danke para vossa presença e vossa atenção. Vamos começar o caminho, era a minha